Aliet die is op zoek naar de jager die het alles van de jacht weet. Ik ben heel benieuwd wat ze bedar is. Aliet? Hallo, Reinoud. Sjoch eens wat ik bij me ha. Een echte jager. Jo, ben een echte jager, toch? Ja, ik ben een echte jager. Waarom ja je, Jo? Nou, in de eerste plaats omdat ik een heel soort plezier ontbeleef. Ja? Ja. Jo, vind je het leuk om bissen te zetten? Ja, maar het is volle meer dan dat. Vertel eens dan, wat is het alweer? Het is de belevenis van de natuur. Want je moet eens in het veld zitten, de natuur wordt wekker, hier is mooie Friesland. Nou, dat is een hele bijzondere ervaring. En wat doet een jager alweer? Nou ja, een jager, ik moet eigenlijk zeggen, de jacht in Nederland bestaat uit twee dingen. Je hebt de reguliere jacht op 4 wildsoorten. De hazen, de knien, de wilde ain, de verzand en de houdo. Ja. In het jachtseizoen zijn dat de 4 soorten waar we op jagen. En het jachtseizoen, dat is niet het hele jaar? Nee, dat is zeker net het hele jaar. Wanneer dan? Nou, de wilde ain dat begint 15 augustus. En dan 15 oktober komt de rest erbij. En dat rent dan tot zeg maar eind december. Oké, en waarom is het dan die periode? Want daarna maait het niet meer, toch? Nee, nou, dat heb ik te krijgen maar dat de beesten dan maar jong zitten. En onrust in het veld. Dus dat is eigenlijk de beste tijd, als je dan jagen willen, om dan het veld in te gaan. Help me maar een beetje, Iris. Ja, goed zo. Oh. Wat wie die orenfunctie dan van de jacht? Nou, dat is beheer en skerenbestrijding. En dat is eigenlijk nog wel zo belangrijk. Ik weet echt niet wat dat is. Nee. Nou, beheer, dan moet je denken aan reewildbeheer voor de verkeersveiligers. Want als je een ree van dik 20 kilo voor de auto krijgt, dan krijg je een soort skeer. Het is net alleen nog heel sneu voor het beest, maar het is ook heel sneu voor degene die zijn auto totaal losrijdt. Oké, dat is dus beheer. En jou zijn nog iets? Skeer. Skeer. Ja. De boeren hier, die hebben gewassen, als nou eerst juist, die hebben dus wintertarwe in. En die wintertarwe, op het moment dat de shitjes de groen ingaan, dan zijn er een hele soort beesten, bijvoorbeeld doven, die vinden het lekker om die shitjes eruit te pikken. Dan komen de plantjes net op en daar heeft de boer skeer van. Want de opbrengst, daar moet de boer van leven. Op die manier. En dan helpen we de boer. Nou, dan shitten we misschien op een middag een paar doven en de rest die blijft dan voort. En moet je echt dapper wezen om jager te worden? Ja, zeker moet je dapper wezen. Ja. Ja. Wat zijn meer belangrijke eigenschappen voor een jager? Ja, ik denk dat je moet er van de natuur houden. Je moet er wat zien willen, wat een oor net zucht. En het wild wat nakt zo paard is weer roze zo dooi. Ja. Dus ja. Hey, en mag ik daar ook wat vreetje? Er was natuurlijk een hartstikke stoere heid die jager is. Maar we stolen ons letterlijk een jager, denkst? Nee? En wij zijn geweer, is dat niet gevaarlijk? Nou, het geweer op zich is net gevaarlijk. Je krijgt er les in en je bent er mee bezig. En, Het ziet er ook gevaarlijk uit. Ja, maar uiteindelijk, de mensen achter een geweer zijn gevaarlijk. We hebben hem net van niks erin, we altijd met het geweer hiepen. Dan kunnen de mensen om je heen kunnen zien dat er niks in zit. Oh, ja. Dus dan is het net gevaarlijk. We kunnen nou alleen maar gooien, Ja. want dat doet niks. En op het moment dat je hem broeken maakt, ja, dan kun je er een patroon op doen. En dan doe je hem voorzichtig dicht. En dan schouder je hem en dan kun je shitten. Ja. Gaat het te vier om te zeggen dat het echt nog maar het eer is op het welzijn van de beesten? Of klopt het dat wel? Nou ja, het welzijn van de beesten. Eigenlijk bedoel je nou te zeggen dat het zielig is. Ja, ik vind het eigenlijk wel zielig, ja. Ja, maar het is niks zieliger als die koe die naar de slachter gaat. Nee, dat is weer. Een vos bijvoorbeeld heb je natuurlijke vijand. Jouw beziek je naar het evenwicht in stand te horen, zodat het voor alle beesten in het geheel het beste is. Klopt het dat? Nou ja, daar Ik al eerst voor een peerbesten heel zielig. slaat de speaker eigenlijk op een kop. Want zo is het, je probeert toch het ier om beheer en skerenbestrijding te doen. Probeer je de boel een beetje in evenwicht te houden. In de jest dan jaaien we, dus dan zetten we er een paar hazen bij. En dat de stand kan dat hebben, want we tellen er misschien wel 40 op zijn dag. Ik vind dat heel zielig, maar als je het zo uitleest, dan snap ik echt wel dat het zijn functie had. Nou, Reinoud, is het wat voor jij? Want volgende weekend, hè? Doeg! Oké, Aliet. On naar je weekend. En jagen we er? Nee, dat is niks voor mij. Houdoe!